Mijn allergrootste leerpunt van de afgelopen jaren is dat ik meer respect heb gekregen voor de scheidsrechter. Ik kon namelijk vroeger best wel vaak een grote mond hebben tegen de scheids of gewoon even snel wat terugzeggen. Sinds ik mijn scheidsrechtsdiploma heb gehaald, heb ik dit best wel afgeleerd. Ik leer ook altijd met meisjes dat je respect moet hebben voor de scheidsrechter, want diegene staat er ook in zijn vrije tijd.